I just wanna see where your love can take me. When I'm with you, no, the world won't break me. Hi, lieve tatties. Welkom bij een nieuwe video. Ik ben Sarah. Ik ben René. En wie ben jij? Jichy. Ga je niet meer zeggen? Geeft niet. Het is vandaag een bijzondere dag. Want het heeft weer sinds hele lange tijd heeft het gesneeuwd. En Jessie gaat voor het eerst sneeuw zien. Dus ik ben ontzettend benieuwd hoe hij gaat reageren. Ga jij hem open doen? Nou, ga jij hem open doen? Wat je buiten vindt. De deur gaat niet open. De deur gaat gewoon niet open. Nou, zeg zo. Niet eens wachten. Nee, gewoon. Hij loopt gewoon meteen. Wat is dit, Jessie? Wow. Jessie! Ja! Wat is dit? Is dat mooi? Koud. Koud, hè? Koud, hè? Mama, jouw wandjes pakken. Ja. Ja? Je vindt die ten eerste wel een stuk minder. Dat is gek, hè? Het twee. Poef. Waar is de bal nou? Kan je zelf een bal maken? Hier ligt gewoon. De eerste ongevallen zijn al begonnen. Koud. Maar ja, als ik je wandjes pak, dan zijn je wandjes weer nat. Zo, het is hier echt... Hij vindt zijn bal gewoon. Ik had hem niet eens gezien. Zo. Hey, hop. Doe maar trekken. Goed zo. Trekken. Laat die spierballen zien. Hey Jess. Ja. Hoe gaat het? Ja. Ja, gaat wel. Je hebt wel een snotneus. Hey baby. Hoi schat. Hoe gaat de fotoshoot? Goed. Gozer. Ik kan niet eens meer praten. Kom hier. Nee, wacht. Goed bezig, schat. Zeg je? Iets warms. Ja, dat is toch goed? En dan bij ons weer hier naar voren. Papa! Ja. Het ligt zo toch weer vol, denk ik. Hoi. We zijn in Tilburg. En we hebben zojuist mijn moeder naar buiten gelokt eigenlijk. Nee, naar buiten gestuurd met Jessie en René. En die gaan lekker sleeën. En wij gaan nu als een malle de tv weghalen. Want we gaan een nieuwe tv neerzetten die we hebben gekocht voor mijn moeders verjaardag. Dus ik ga jullie even neerzetten, want we moeten snel zijn.
staat. Heb je hem al aangezet, Luca? Ik heb net de batterij in de... Oh, net de batterij in de afstandsbediening gedaan. Nou, ik zie ze nog niet, dus... Nee, dan is het goed. Even de doos wegzetten. Ja, daar komen ze. Heel nonchalant zitten ze. Ja. Ah. Lekker tv kijken. Zijn ze een broodje aan het eten daar? Broodje, broodje. Ik voel me kapot. Valt ik niet mee? Hoe was het? Leuk. En wij zijn... Jezus! Oh! Nou, oh, dat is mooi. Oh, ik moet huilen. Dit is voor jouw verjaardag. Oh, nou, dit is een verrassing. Oh, dankjewel, Jezus. Nou, ja, geen bril, maar een grotere tv. Oh, dankjewel. Een beetje moe, Jessie. Mm. Nou. Alvast gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Oh, nou zeg. Zie je Jessie waar oma heeft? Mooi. Nou, we zijn inmiddels op kraamvisite. Bij mijn petekind. Ja. Chloe. Wat? Chloe, kijk eens even, joh. Goed zo. Ja. Dat vindt u die. Ga ik geven. Staat hier ook mooi, hè, die box, schat? Ja. Hij vindt die geven. Jessie is echt... Die kan echt gewoon... Kiekeboe. Kiekeboe. Geef maar op de buik. Zo zacht liever mee omgaat, hè? Zo, ze is toch te klein. Ik ging echt met drink te geven en toen weer mondje af. Dat gaat weer. En bejaard. Hoi. Hoi. Cadeautjes binnen voor je verjaardag nog. Dat is een mooie doos, hè? Ja. Wat is dat? Hoppakee! Ja. Kijk, man! Wauw! Staat het op? Oh, serieus? Ik had Cucina wel gezien, maar er staat gewoon mijn naam op. La Cucina di Sergio. Dat is kik, hè? Dank je wel, schat. Sweet. Zo, koken nou. Laat de barbecue maar komen. Na het fantastische verjaardagscadeau van René van vanmiddag heb ik mezelf ook nog eventjes getrakteerd op een cadeautje. Want we moeten natuurlijk de brink nog afmaken, nog een paar dingetjes die we op moeten halen. En ik moet die punten nog steeds afslijpen. En om te wachten totdat ik een slijptol kan gaan huren, want aangezien alle winkels dicht zijn, hebben we maar eentje aangeschaft. Maar dit is niet zomaar een slijptol. Dit is een alleskunner. Dit moet iedereen gewoon hebben die een beetje van klussen houdt. Dit is namelijk de Dremel. De Dremel 4000. Slijpen, schuren, graveren. Alles kan je met deze hele handige Dremel. Of anders. Zo! Het zat je hand eronder. Op! Op! En je kan weg. Daar! Dit moet je even eentje doen, dan heb je andere wel. Drie. Doe maar. Hij wordt heel boos ook, hè?
gaan dus dan op je kracht niet zetten. Ja. Bijna. Kijk. De Tremo 4000. Er zit nog een verlengstuk bij voor de moeilijke te bereiken stukjes. Alle opzetstukjes en schuur, slijp, alles op en eraan. Om even goed doorlezen waar allemaal voor is. Ga je mojo uitlaten, Jesse? Dat wil niet echt. Ja, het is wel een doorzetter. Goed zo, Jesse. Kom. Hij heeft gewoon echt geen zin. Kom, Mojo. Mojo. Dan ga je de twee doen. Mojo. Wat zeggen jullie? Kom, opaatje. Rijtje denkt even gaan spelen. Kom dan jullie hier vandaan. Oké, dat moet ik wel even helpen. Ja. We zijn weer begonnen, hè? Hoe lang is het geleden? Curaçao. Voor Curaçao. Ja, dat is toch een goede 4 maanden, 5 maanden. Nou ja, lekker toch? Daar hebben we onze hey, hebben we weer. Nou, ik doe maar gewoon een beetje met dit. En ik heb vanmiddag met Els hebben we Goedemorgen Nederland gedaan. Toch? Extra laatje. Snap je? En probeer het zelf maar eens een keer. Een aflevering van Goedemorgen Nederland en dan 4 keer achter elkaar. Gewoon lekker volle bak erin. Geloof me, die ga je voelen. Niks 80 plus bejaardensport. Die voel je wel hoor. Met zware gewichten. Met gewichtjes inderdaad. 4 kilo en een kettlebell. En, prima te doen. Ja, dat is... Hoe vind je je nieuwe kamer, Jessie? Ja. Ja? Ja, een kamer. Is wel oké, toch? Oh, ik ben uit. Nee, hij is niet uit. Ik heb het geluid uitgezet. Oh, ik kan Nee, afblijven. Mama. Ja, die is van mama. Ja, papa. Mama is werken. Papa? Wij zijn lekker in onze kamer een beetje aan het chillen. Papa. Hij is echt... Papa. Hij slaat de hele tijd. En dat is zo lastig. Je zoekt echt naar allerlei manieren om hem dat zeg maar bij te brengen. Dat het niet oké is. Maar het komt er niet echt binnen. En dan zit je gewoon lekker te krullen en in één keer paf, krijg je gewoon eentje in je gezicht. Nee, is niet grappig. Nee. Hij is een beetje... ja, nieuwe fase. Hè? Dat is heel druk en echt... echt een jongetje. Lekker druk. Ontdekkend jongetje, hè? Auw! Hey, weet je wie zo meteen komt? Opa? Opa? Ja! Heel even wachten. Even wachten nog. Hey! Wat verdikkie! Dat dus. Ja, we gaan vandaag allerlaatste werkzaamheden in de Brink doen. En dan zijn we klaar. En dan kunnen we gewoon. Toch nog. Oma heeft daar een rekje. Naar de kledingkast. Want we willen natuurlijk niet dat Jessie in de kledingkast gaat lopen rommelen, hè? Ja. Ja, nee, dat willen we niet. Ik ga open. Nee, ik ga niet open. Kom jij zo druk? Ja! Ja, hoe dan? Vond je de sneeuw ook leuk?
Even lekker in de sneeuw gespeeld, een paar dagen zo. Ja. Ja? En een sleetje gekocht. Maar de sneeuw gaat weer weg, dus die verkopen we maar gewoon weer. Want die ga ik niet hier opslaan. Kom maar. Kijk, zo ben je liefst. Ja. Ja. Nou. Dan komt hij een beetje knuffelen, super lief. En dan in één keer baf. Maar hoort erbij. Hè? Ja. Hoort erbij. Kom maar. Dat doet niet. Nee, daar moet je hem nog aanzetten. Nou ja, hij staat op lage toeren nog. Oké, geef hem maar aan mij voordat je jezelf in je rug snijdt. Oké, ik ben even aan het filmen met mijn telefoon. Zo. Even filmen met mijn telefoon. Ik kan dus niet in een zoeker kijken of zo. Dat is even heel onwennig, want ik ben de camera vergeten. Na wat gepriel met de Dremel, maar dat zagen we ook in de reviews, dat er geen tot weinig uitleg voor de Dremel bij zit, hebben we inmiddels de haakse kop opgezet met een slijpsteen. Je kan dus hieronder de schijf de toerental instellen. En op het papiertje, dat staat er dan wel bij, staat aangegeven welke toerental je moet hebben. Er staat als het maximaal. Dus we hebben maximaal 35.000 toeren. Ja. Oké. Okay. Heel slecht. Ik heb geen bril. Ik heb er niet bij. Ik heb geen bril bij. Nee. Best goed. Hier met een Dremel. Best oké. Met een sneaker hier, maar... Ja, ik vind het wel iets anders heen, hoor. Er zit helemaal geen kapje of niks om, hè? Nee, dat is... Oké. En die? Ja, is nog dikker, hè? Die is nog dikker. Maar ja, dat ging goed. Moet alleen niet te veel... Nu maar doen, hè. Hartstikke idee. Jesse, papa even iets pakken. Handje hierop. Goed zo, dan zit je vast, hè? Want morgen, hè? Nee, handje daar. Handje daar, kijk. Ja, want morgen is het Valentijn. Maar als we nou die bloemen buiten laten, dan bevriezen ze. Dus papa gaat eventjes bloemetjes pakken. En dan gaan we die naar oma en mama geven. Goed? Ja! Ja, wacht hier, hè? Wacht hier. Ik heb ze namelijk hier verstopt. Hier liggen de bloemen. Oh. Oh. Ga maar. Ga maar lopen. Ga maar aan oma geven. Oma geven. Jesse, naar oma. Naar oma. Ho. Ja, ho. Ho. Ga naar oma. Nee, naar oma. Daarin. Daarin. Oh, dat gaat niet goed, hè. Dat gaat niet goed. Kom. Wacht even. Even wacht. Zo, vasthouden. Oh! Oma. Geef maar oma. Wauw. Geef maar oma. Dankjewel, schatje. Kom eens hier, kijk, kusje. Even groeien. Hallo. Okay. Dankjewel. Happy Valentijn, dames. Een dag te vroeg. Dankjewel. Maar ze lagen buiten en ik was bang dat ze anders zouden bevriezen. En ik kon ze ook niet verstoppen. Nee, heel leuk. Best een langer plezier hebben. Ja, dan toch? Ja. Voor de meest lieve schoonmoeder. Voor alles wat je van ons doet. En ik vond dat je het verdient. En jij ook. En omdat je gewoon mijn poppie ook zo bent. Bescheiden. Nee, jij bent niet bescheiden.
Kijk je uit. Mannetje. Dat was leuk, hè, Jessie? Doe. Dankjewel. Goed geholpen. High five. Doe. Ho. Oh jee. Hallo liefie. Hallo liefie. Wat is van Jessie ertussen? Moet Jessie ertussen? Ja. Oké. Wat zie je daar? We hadden afgesproken niks te doen. Ja, gaf mij een bloemen. Cadeautje. Zeg maar Valentijn. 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 Dankjewel. Jessie? Ja? Valentijn. Ik heb maar even veel moeite met scherpte. Ja? Nou, met de... beter. Wauw, dankjewel. Brave man. Gaan we ruiken? Eten. Gaan we ruiken, Jess? Eten. Nee, niet eten, ruiken. Kijk, Jess, zo. Eten. Gaan we ruiken? Oh, ruiken? Lekker. Lekker, poepie. Ja, hè? Lekker. Lekker. Ja, dat is een deo. Dit niet, toch? Dus nee. De toilet. De toilet. Kijk, doen we hetzelfde. Ik doe de verkeerde kant op. Nee. Oh. Hij spoort eruit. Wow, lekker. Lekker? Mmm, is niet om te eten, schat? Lekker, hè? Kijk, doe papa zo, dit is papa zo. En dan weer dicht. Nee. Jawel. Ik kan doen. Ja, heerlijk poepie, dankjewel. Happy Valentine, baby. Valentine. We hebben croissantjes, eitje. Hebben we croissantjes? Nee, dat vroeg ik aan jou. Eitje wel. Zo. Lekker wandelen in het Zuiderpark. Wow, dit is glad. Oh, ja. Dat was glad. Hier was glad. Vandaag Valentijnsdag. En wat is mooier op Valentijnsdag dan een heerlijke ochtendwandeling in de sneeuw. Deze poepert. En oma. En Jessie. Het is wel koud, hè? Echt glad. En heel glad, inderdaad. Je had eigenlijk een husky willen zijn. Nou, dat kan nog. Carrière switch. Ja. Jessie, ook even lekker zijn energie kwijt. Gaat er overheen in plaats van.
Heerlijke afsluiter van Valentijnsdag, zo met z'n drietjes in bed. En we zijn over die Hedge aan het kijken op Netflix. En we hebben heerlijk gegeten. Een heerlijk luchtje gehad. Heel knuffeltjes en kusjes gehad van deze twee. Een heerlijke sneeuwwandeling. Laatste sneeuwwandeling. Want volgende week wordt het lente. Oh, daar heb ik ook zo zin in. En ik ben wel redelijk uitgeteld eigenlijk. Ja, ik kan ook wel aan slapen. Dus ik denk dat deze man maar even lekker naar bedje gaan leggen. Ben je naar bed? Nee. Nee? Ja, ik kom naar bed. Ben je niet naar bed? Echt? Hè? Ben je naar bed? Oh, yes. Oh, wat is dat? Moet jij gapen? Niet slaan. Ja, eik skult, dikke bult. We zijn aan het einde gekomen van een hele lange vlog weer volgens mij. Wat heb jij allemaal gedaan met Valentijn? Laat het even weten in de comments down below. Vergeet niet duimpje omhoog, het belletje aan te zetten en te abonneren. En dan zien we jullie graag weer bij de volgende video. Yes. Ik zeg voor nu welterusten. Slaap lekker. Tot de volgende vlog. Love can take me. When I'm with you, no, the world won't break me.